Welkom bij Pelemaas TV. Maandag stond het centrum van Venray vol met marktkramen op de jaarmarkt. De dag stond helaas vooral in het teken van de regen. Toch waren alle marktkooplui aanwezig. En naast de gebruikelijke marktkramen stonden er in de grote straat ook 25 standwerkers die hun producten aan het winkelend publiek probeerden te verkopen. De marktbezoekers werden vermaakt door traditionele orgeldraaiers. Mr. X deelde loten uit voor de loterij, waarbij elk uur 5 goed gevulde boodschappenkarretjes werden uitgedeeld. Alhoewel de dag droog begon, was de rest van de dag voornamelijk regenachtig. Niet het meest ideale weer voor een markt, merkten ook de bezoekers. Het weer had natuurlijk beter kunnen. De paraplu in zicht, dus dat is niet zo best. Het weer, dat is jammer. Het is altijd heel gezellig, dus... Het is jammer dat het zo regent, hè? Dat is eigenlijk het nadeel. Maar u bent toch gekomen? Ja, tuurlijk. We willen kijken wat er allemaal te zien is, hè? 1 keer in het jaar mag dat wel. De regen zorgde er ook voor dat er minder bezoekers kwamen. En dit merkten natuurlijk vooral de standwerkers. Er loopt wel publiek, maar het is natuurlijk door het weer, weet je wel. Dan blijven een hele hoop mensen blijven toch weg. En dan heb je toch iets minder volk en zo. En dan gaat het toch een beetje wat stroever eigenlijk. Hoe afhankelijk bent u van het weer? Wij zijn heel erg afhankelijk van het weer. Want als bijvoorbeeld om 11 of 12 uur zou regenen, dan kiezen die mensen die dag om ergens iets anders te gaan doen. Ja, het weer, hè? Maar dat is dit jaar bij alles, dus daar doe je toch niks tegen. Je ziet het, hè? Het weer, hè? Dat is eigenlijk voor de standwerkerij is dat eigenlijk funest. Kijk, het moet droog wezen, mensen moeten lekker kunnen blijven staan. En dan, dan wordt het echt gezellig. Maar je ziet het, ja. Maar ja, ik heb de paraplu op, hè. Dus. Komt u vaak op de markt in Venray? Een keer of 4, 5 per jaar. Dus, maar ja, dit is wel de drukste periode, hè. Ik bedoel, we moeten eerlijk zijn. Kijk, het is op de markt, wordt het allemaal wat rustiger ook. Maar als het in die komende 6 weken is, die altijd heel erg druk. En gezellig. Merkt u iets van de crisis? Ja, dat merken wij zeker wel. Dat scheelt ons, de meeste jongens scheelt dat een 50% in de omzet. Dat is allemaal de helft. Door de crisis moeten de standwerkers des te harder werken om hun producten aan de man te krijgen. Op de jaarmarkt werkten ze niet alleen hard voor de verkoop, maar ook om de jury ervan te overtuigen dat zij de beste zijn om een prijs te winnen in het standwerkerconcours. Oogringen, aandrijfspringen. Die lengte kan tot min 80 en plus 293 graden. Als je een schoen meeneemt, kan die nooit meer los. Die twee op elkaar. Terwijl de standwerkers normaal altijd wel hun woordje klaar hebben, reageerden ze bescheiden op de vraag waarom zij de beste zijn. Ach ja, wanneer ben je de beste? Hè? Ik vind als je een product verkoopt waar je zelf helemaal achter staat en dat mensen die al naar je toe lopen, als het op is, dat ze het ook weer graag hebben, dan is het al goed. Hè? Je moet niet uit de band springen met iets wat misschien thuis niet werkt. Het beste standwerk bestaat in mijn ogen. Iedereen doet gewoon zijn best en iedereen doet zijn verhaaltje. En de een, ja, het is maar, kijk, je hebt soms een artikel, daar kun je mensen mee laten lachen. Als ik dat zou doen, kan ik nooit iets verkopen. Dat ligt aan wat je verkoopt. En de beste standwerk is niet altijd per definitie de beste. Ik doe het al een jaartje of 45. En ja, nu kan ik het niet laten zien, maar je moet er plezier in hebben. En plezier lieten ze ook zien. De 25 standwerkers zorgden ervoor dat de mensen het naar hun zin hadden. Het geeft de markt net dat extra tintje. Ja, toch de sfeer, hè? Dus die je proeft, het tegenkomen van de mensen, vooral de standwerkers die je dan inderdaad niet op een normale markt, maar hier wel de verhalen aanhoren. Ja, dat brengt een leuke sfeer op zo'n dag. Al iets gekocht? Ik heb nog niets gekocht, dus dat ga ik zo meteen wellicht doen. Op vrijdag 20 juli tussen 6 en 7 uur is de toren van de Grote Kerk in Venray geopend voor het publiek. Een deskundige torengids vertelt allerlei interessante details over de toren en het carillon dat ruim 50 klokken telt. Na afloop van de openstelling zal de vaste bijaardier van de Grote Kerk het carillon van 7 tot 8 bespelen. De 28e editie van Fietsvierdaagse Venray krijgt dit jaar een koninklijke opening. Op dinsdag 24 juli om 9 uur wordt het startschot van het populaire fietsfestijn namelijk gelost door rozenkoningin Joja Hanegraaf uit het Rozendorp Lottem. De Fietsvierdaagse start op dinsdag 24 juli en duurt tot en met vrijdag 27 juli. Het 4e Prominente Kunstgala vindt plaats op zaterdag 22 september in Evenementenhal Venray.
Het evenement wordt uitgebreid met een groots opgezet dancegala, waarvoor ook losse kaarten besteld kunnen worden op de site www.prominentekunst.nl. Aansluitend aan het diner vindt een veiling plaats van 9 schilderijen gemaakt door prominente Nederlanders als Ruud van Nistelrooy, Tineke Schouten en Frans Bauer. Op Pelemaas TV is donderdag 19 juli een nieuwe aflevering van het programma Sportlicht te zien. In deze uitzending, die om 7 uur begint en om het uur wordt herhaald tot vrijdag 20 juli 11 uur, wordt wielrenner en veldrijder Mike Teunissen uit IJsselstein geportretteerd. Afgelopen weekende vond op het parkeerterrein van Sportpark de Wetteling het buitenevenement Funk the System plaats. Helaas was het weer tijdens dit muziekspektakel niet al te best en dat speelde de organisatie behoorlijk parten. Tijdens een van de weinige droge uurtjes toog uw verslaggever naar het muziekfestijn. Al van ver was te horen waar dit zich afspeelde. Hoewel het festival Funk the System heet, komen we die naam nergens tegen. Nou, een nieuwe naam, nieuw concept. Funk the System was een wat groter festival. We hadden bij Funk the System 3 verschillende area's. We hebben gekozen om een compleet iets nieuws neer te zetten. Iets anders van alle andere festivals. Daar is Sun City uit ontstaan. Sun City is 1 area. En in die area proberen wij een outdoor club na te bootsen. Sun City, zoals het festival eigenlijk heet, had in dit geval zijn naam niet echt mee. Want hoewel midden juli liet de zon zich maar af en toe zien. De 3e editie van het festijn gaat dan ook de boeken in als een slecht weer editie. Nou, de 3e is zelfs de 5e editie al, als ik het goed heb. De eerste 2 jaar hebben we bij het Podium Festival georganiseerd. Het jaar erop zijn we naar het Wettelingterrein gegaan, zaten we 1 parkeerplaats terug. En vorig jaar en dit jaar zitten wij hier. Dus we hebben elk jaar een topjaar gehad. Alleen dit jaar is het gewoon heel slecht weer geweest afgelopen week. En dat merken wij nou wel terug in de kaartenverkoop. Ja. Toch is de organisatie van mening dat het festival in een behoefte voorziet. Ja, in Venray is er eigenlijk geen festival wat gericht is op de dancemuziek. Je hebt natuurlijk hier On Air een groot festival en Bijenpop. Die zitten allebei op de live muziek. En ja, daarom je ziet duidelijk dat er tussen de jeugd veel meer vraag is naar elektronische muziek. Dus vandaar Sun City. Voor een buitenstaander zal echter niet meteen duidelijk zijn wat de verschillen zijn met het andere festijn dat op ditzelfde terrein wordt gehouden. Nou, Bijenpop richt zich op elektronische muziek en op live muziek. Wij zitten eigenlijk alleen maar op elektronische muziek. Ook is Bijenpop een wat alternatiever festival. Ze geven jongere bands en zo geven ze de kans voor een podium. En zoals je ziet, wij werken alleen maar met DJ's. En die DJ's stonden gelukkig droog. Ook het publiek stond droog, dankzij een inderhaast opgehangen grote parachute. Wat kun je als organisatie nog meer doen? Nou ja, we hebben inderdaad een parachute opgehangen. We hebben 2 verhoogde podiums gebouwd, die allebei overdekt zijn. Waar de bezoeker dus droog kan staan. En ja, ik denk heel veel kan je niet doen aan een openluchtfestival, want anders is het niet meer openlucht. Kom op mensen, ik wil die energie zien. Als jullie zin hebben in een feestje, en ik weet dat jullie zin hebben in een feestje, laat het toch goed kortom even zien hier. Venray City, make some noise! Bedankt voor het kijken naar Pelemaas TV. Kijk ook aanstaande donderdag naar een nieuwe uitzending van Sportlicht met daarin een portret van Mike Teunissen en anders weer volgende week dinsdag naar een reguliere uitzending van Pelemaas TV.